wij gaan je het verhuizen. Wij zitten normaal in dit pand, is kantoor. Ja. En we gaan ook verhuizen naar de werkbank, de voormalige Rabobank. Omdat het kantoor van de buurtzorg in Verwerd verkocht wordt, moeten ze verhuizen. Maar daar komt geen verhuisbedrijf onder te pas. De verzorgenden doen het gewoon zelfs. Wij doen alles zelf. Hè? De buurtzorg doet alles zelf. Ja. We gaan auto's, we gaan karren achter de auto, we gaan winkelkarkens, Ja, we gaan zelfs een rollator met van alles. Dus we gaan al hier in optocht naar de werkbank. Ze bent gewend om in het team te functioneren. Zat ik het begrip, er is net echt een leidinggevende. Het is heel laagdrempelig en ze regelen heel veel zelf. En voor Rempel doen ze dat nou ook mooi verhuizing. Dus dat is wel heel uniek dat ze op deze manier een team van 13 mensen emotioneel verhuizen zonder een grote verhuisauto. Dat valt mij gebeurt dat haast nooit. Nee. Dus dat misschien tekent dat deze mensen van de buurt zo emotioneel de mouwen opstroepen en we gaan ervoor. Bij Winkelwijn vol medisch goed en dossiers gaan de verpleegkundigen op een paard door het dorp. Onderwijs naar haar nieuwe kantoor een paar stritten verderop. Ja, we gaan een superleuk team. Heel goede sfeer. Zie je maar om die hinnen. Altijd Nou ja, blij, ze duiken nog het Ja, ze kantoor dwaren in nou net natuurlijk. meer. Mooi, best altijd Ja, een nee, maar we gaan een heel leuk team. Ja. Dus dat zit helemaal prima. Ja, als net een